I'm riding a police bike. Woohoo! Good morning, internet! It is 8:30 in the morning and welcome back to the channel. So 8:30, it is about to get light now. Oh, today is going to be such an exciting day. Oh, I barely slept last night, I was just nervous. So what am I going to do today? If you've been following this new season, then you know that this season is all about exploring the Dutch motorcycle scene, but also improving my skills so that when I can start riding again on the big adventure, I am going to be a better rider. That's the idea, at least. But I thought if I want to really become a better rider, there's only really one place in the Netherlands to go. And that's the place where they teach the best of the best. And it's at the police academy. So I asked the police academy if I could join them for a day to learn new skills, and they said yes. So that's where I'm going now. I'm going now to Lelystad, and in Lelystad is one of their training facilities. It's about 50 minutes riding. So I'm now actually riding through the city in a different way than I normally do. I'm not following that little bridge. The weather is also pretty crap, to be honest. But hey, that's the way it is. It is a winter time. But honestly, I don't really care so much about the weather. This day is going to be an incredible, I think definitely unforgettable day, regardless of the weather. I'm now just standing on the side of the highway here because the police is actually coming from the same way as me. So I'm just waiting here and then we can ride together to the training center. So. Here he is. Rider is doing. When he moves in, I move in. I have no idea if I'm supposed to do that, but... So we are now inside the training center and I see a lot of bikes. Ik gebruik in principe in de eerste week van de rijopleiding voor de training van basic skills. Dus achterdraaien, slalom, het op- en afstappen, het lopen met de motor, een beetje motorgymnastiek, op de zadel staan, op de tank klimmen. En dan heb je ook nog crossmotoren? Ja, crossmotortjes. Waar gebruiken jullie die voor? Nou, een deel van de dag waar ik net over had, is deze aan de slag gaan. Van de jongens en mij ook met de crossmotorpad. Een stukje truilrijden. Oh, ja. Leuk. Crossen, de bagger heen. En welk jaar werd deze gebruikt, weet je dat? Ik denk, als ik naar de motor kijk, de jaren 80, begin jaren 80. Ja, mijn vader is motoragent geweest in Rotterdam. Ja. En daar heb ik foto's van dat hij in die zijspan zit met een lange wapenstok om rellen te beteugelen. Ja, ja, Oh, wauw. Heb je een klein beetje idee van de baan? Ah, oké, ja. Dit is ongeveer waar we nu zitten. Ja. Net buiten het framepje. En dit is de grote omloop zoals we die noemen. Die gaan we zo nog wel even rijden, hè? Ja, ja. Dus dan komen we hier de omloop op.
Een mooie bochtenwerk in. Een lang stuk waar we later vandaag nog wat remoefeningen gaan doen. Remmen op hoge snelheid. So today I am joining the training program here at the Police Academy. 3-weekse basisopleiding. Waarbij we collega's die motoragent willen worden in 3 weken opleiden tot basis motorschip. En maakt het dan uit hoeveel motorervaring ze hebben als ze beginnen aan de cursus? Nee, in beginsel zien we van alle binnenkomen natuurlijk. Jongens en meiden die al jaren de rijbewijs hebben, net een paar jaar de rijbewijs hebben, zelf motorrijden of juist nog niet. Wat we willen zien is dat we stellen een onderlaag wat we aan het eind van de opleiding willen zien van mensen. Dus ja, ze zijn allemaal super enthousiast, super gedreven. En als docent is dat natuurlijk fantastisch werk. Zijn jullie nu aan het einde van de opleiding van deze groep of zijn ze nog aan het begin? Nee, dus zoals ik al zei, een 3-weekse opleiding. We zitten nu in week 2. In de eerste week hebben ze een dag training gehad op de CB's, zoals ik je net heb laten zien, en de overroodmotoren. In de tweede week waar we nu zitten, krijgen we dus nu vandaag of dinsdag terug om de oefeningen die we vorige week hebben afgerond op een wat hoger niveau weg te gaan zetten. Ja, jouw taak om daar aan te sluiten. En je ding te gaan doen. Spannend. Dit is de standaard politiemotor, toch? Waar jullie in principe op rijden. Ja, dit is de standaard politiemotor, de zware politiemotor. Dit is 1250. In de 1250 ja. Ja. Er is ook een lichtere variant, dat is een Yamaha NT07. Oh ja. Meer voor het stadswerk. Want wat is dit hele apparaat? Dit is de radio, Oh, dus... de mobielefoon. Oké. En de eigenlijke mobielefoon zit erachter. Dit is eigenlijk meer het bedieningspaneel van de mobielefoon. De hele fabriek aan blauwe lampen. Oh ja. Stopborden voor. Oh. Ah ja, hier, stop politie. Oranje lamp hebben we ook nog. Die zit ook in de helm. Ja. Hier. Oh ja. Goed stoppen erachter. Dus ze kunnen ook mensen laten volgen. Oh ja. Oh, dat is deze? Ja. Oh ja. Volgen. Ja, en stoppen ook uiteindelijk. Ja. En als je nou een melding krijgt waar je naartoe moet rijden, hoe komt dat dan binnen? Hoe werkt Ja, dat? we gaan op de kabel zitten. Vrij oldschool. Kabel met de plug. In de motorfiets. Ja. En ik heb in de helm een microfoon zitten. En dan komt dan ook meteen automatisch in je navigatie waar je dan heen moet? Nee, bij de dat motor is het niet. Bij dienst staat het Oh. wel. Inderdaad, Ja. klopt. Hebben ze dat systeem er niet zitten wij niet. Nee. Oh, dus je moet dan zelf nog het adres in gaan typen? Ja. Oh, oké. Zij natuurlijk gewoon weet waar het is, want je bent natuurlijk in Rotterdam, ken je elke straat. Ja. Met duimpje. Ja. Ja. En wat zit dan in deze koffers? Ja, van deze kant. Brandblussertje, broodnodige regenpak, verbanddoosje, wat rommeltje, wat spulletje. Niet echt veel bijzondere populaire dingen. Oh, hier een vasthamer lampje. Oké, ja. Ja, dus, En hoeveel weegt deze motor nou? rond de 300 kilo. 300 kilo. Ja, je gaat het zo beleven, want je gaat er ook rijden. Nou, eens kijken of we een passende fiets kunnen vinden. We hebben een x-aantal verschillende motoren rondrijden en we gaan een passende uitzoeken. Ja. Nou, super spannend. Ik heb er zin in. Ja, we gaan beleven. Ja, laten we het doen. Ja, top. We gingen eerst het circuit een beetje verkennen. Hè? Dan rijd ik op mijn eigen motor. Kijken wat die andere collega's aan het doen zijn, welke oefeningen ze allemaal aan het uitvoeren zijn. Ja. En dan sluiten we bij mijn studenten sluiten we nu aan. Ja. Die zijn nu met collega Dennis op pad. Dennis is een opleiding voor rijinstructeur. Ja. Ik leid hem op. Ja. Dus die is nu eigenlijk voor het eerst alleen met die jongens op pad. Oké. Oh, dat is ook wel spannend. Dus voor jou spannend, voor hem spannend, voor iedereen spannend. Ja. Nou, ik ben er klaar voor. Settle up. Yes! We're now going to kind of have a small round on the track, so I kind of know how it looks like. Mark gave me a radio, if you can see it. So hopefully I can then hear him when he tries to talk to me. Let's see if that works. Rij je nou eigenlijk altijd op dezelfde motor? Mijn motor. Wel fijn om altijd je eigen motor te hebben dan. Ja, Ja. je eigen spulletjes erin. Ja, precies. Als het goed is, zou je me moeten kunnen horen. Ja. Nou, top. Ik zeg, Rennekracht gaan aan. Dat geven cursisten ook zoveel mogelijk mee, hè. Hou het veilig. Zorg dat je op de aangegeven instructieplek bent. Ga niet zelf op Girojet over dat parcours heen. Ongelukken kunnen jullie echt niet gebruiken. Oké. We doen nu de grote omloop op. Ja. Dan kun je eerst maar eens even een rondje.
Straks door de lange bocht heen komen zul je zien dat daar remoefeningen bezig zijn. Dat wil je goed in de gaten houden, niet te hard voorbij rijden. Okay. Not too fast, because they're training here. De collega's zijn hier bezig met een oefeningen remmen in de bocht. Er is een demo gegeven door een van de docenten, hoe komt het eruit te zien. Vervolgens gaat alles vanuit de basis aan de slag. Dan komen we tot een remming in een bocht, eventueel een ABS-remmer als het zo mocht uitpakken. Dat is geen goal, maar als zo is, dan is dat zo. Hier links van ons is het crossterrein, het offroadterrein. Dan gaan we hier straks even naar rechts, dan gaan we even op de motoroefenplateau kijken, de speelplaats. Ja. Oké. This is so cool. Ja, leuk. Hey, dit motoroefenplateau. In beginsel zijn die jongens hier bezig met het low speed handelen. Ja. Dus puur het gevoel ook daar, gas, rem, koppeling, evenwichtsgevoel op die motorfiets. Het gaat hier niet om snelheid. Nee. Het gaat niet om hoe hard ze tussen die pilonnetjes doorgaan. Of een ongelijke leggen pakken. Hoe hard ze over die hobbels heen vliegen. Het gaat hier puur om het gevoel op de koppeling, het gasje en het remmetje. Ja, ja. En er valt er nog wel eens eentje om. Maar goed, dat is... Hoort erbij. Oep. Leuk. Dat is wel stijl, ja. Toch? Ja, weet je, en er is niks aan om naar beneden te janken. Nee. Het is veel mooier als je op die rem naar beneden Ja. kunt. Ja. Die BMW's zijn allemaal voorzien van een gedeeld integraal remsysteem. Dat houdt in als je de voorrem bijpakt, Ja. dat hij automatisch de achterrem meepakt. Oh. Dus je zult ook bijna niet zien remmen met de voet. Nee. Op snelheidsremming pakken we gewoon de voorrem mee. Oh. Hij pakt automatisch op die achterrem mee. Andersom werkt het niet. Dat Ja, oké. is toch? Maar gebruik je dan, in wat voor geval zou je dan alsnog ook nog bijremmen met de achterrem? Of die gebruik je dus eigenlijk helemaal niet? Eigenlijk niet. Oh. Wanneer gebruik ik mijn achterrem? Met dit kort werk. Als ik hier een achtje draai of ik maak een slalom, dan pak ik mijn achterremmetje mee. Ja, ja. Anders in het terrein. In het Ja. terrein pak je achterrem mee. Toch? Want die mag Ja, ook een beetje ja. slepen. Dat pak je in het terrein je voorwiel. Ja, ja, klopt. Nou, heb ik, Ja, ja. Hier is het net even anders. Je pakt met je aslast, die verplaatsing wordt dynamisch. Die gaat van neutraal naar het voorwiel toe. Ja. Dus als je hem daarbij remt, dan rem je op je meest belaste wiel. Dus de kans dat dat blokkeert of gaat slippen, minimaal. Ja. Kijk, als je er vol in klapt, klap je in de ABS. Ja. En dan ga je met de ABS naar beneden. Ja. En dan ben je eerder beneden dan je verwacht. Je bent een beetje geremd naar beneden in de ABS natuurlijk. Want die ABS lost constant op. Die Ja. remt, die lost Ja. op, die remt. Leuk man. Leuk. Hey, zullen we even kijken bij het rem in de bocht? Ja, ja, is goed. Dit is in beginsel het parcours waar we straks een behendigheidsparcours om de snelheid uit gaan zetten. Onder tijdsdruk moet ik zeggen. De jongens en meiden die hebben hier een vastgesteld parcours. Moeten ze onder 2 minuten 40 afleggen en het gaat mij niet om de tijd. Dat is goed te halen. Het gaat puur om het feit hoe behendig ben je met die motorfiets. Als het net even wat spannender wordt dan niet. Not sure what we're going to do now. I think he's going to give me the explanation on the braking in the corner technique, which sounds terrifying. Je krijgt het verlaagde zadel op mijn motorfiets. Ja, En dan ga je op mijn motor rijden. Dan ga je rem in de bocht. oké. Leuk.
Zo is het uitleggen. Hoe het moet. En hoe krijg je dat ding eraf op? Jij rijdt een rondje voor Jij erachteraan, dan zeg ik, kom maar. en dan doen we nog 1 rondje weer hetzelfde. Ja, gewoon even lekker rondje buitenlangs. En dat ding. Oh, oké, ja precies. Ja. Oh dear. Die lekker naar beneden voor je. Oh, nu staat het zadel op zijn... Oh, oeh. Fancy. Oké, het zadel staat op zijn laagst. Op zijn laagst, dus goed dat we erbij kunnen. Nou. Of niet? Kan bij... Alleen die zijstand die staat hier ook zo naar voren, joh. Zeg jij? Oké. Die zijstand dat staat heel erg naar voren. Ja, dat is heel die weer moeilijk. Ja, nu is hij in. Staat hij in de vrij? Ja, daar staat hem maar. God, dit zijn te veel knopjes, man. Zeg jij? Te veel knopjes. Ik weet niet waar ik moet kijken, joh. Het is echt een heel apart ding, zo'n box. Je zult merken dat je denkt, shit, ik sta elke keer af. Ja, Maar met name onderin heel veel power. oké. Je niet denkt, ik geef het gas een jenk. Nee, want dan... Ja. Oké. Dus wacht even tot 1 uur weg zijn. Dan rijd je even voorop. Dan rijd je van achteraan. Maak het voorop. Okay. Mark is going to ride on my very dirty Ronin. This happened this morning somehow. And I'm riding on this one. Deze laarzen zijn echt heel erg ongeschikt bij deze motor. Want die kap die komt hier tegenaan, zeg maar. Dan probeer het maar. Ja. Kan er net bij volgens mij. Jij voorop, ja. My boots are very much in the way. Oh man, what a machine, what a machine. Woohoo. I cannot change gear. Oh, this is really annoying, hey? Woo. I'm riding a police bike. Is this really crazy? Oh. Wow, I have to say this thing is extremely comfortable. Ik kan echt bijna niet schakelen. Tractor, hè? Ja. Met je kuit. Ik zit met mijn die laars. Die laars van mij die steekt hier uit. Dus ik kan er niet bij. Mag ik op een andere motor zetten? Ja. Dan moet ik de jeep zetten. Op welke? Die. Een ertje. Ja. We're gonna change bikes now because I have this. There's this thing here, and it just hits my boot, so I cannot get to the gear. Daar op de laatste stand is het. Oh, goed. Lekker rijden. Ja. Dat ding rijdt echt als een trein. Ja, dat is echt een tractor, hè? Ja, echt. Niet normaal. Hier heb ik dat niet, nee. Doen we nog een rondje? Ja. Van deze? Ja. Dan stop je hier heel even, geef ik even een stukje uit over het rem in die bocht. Ja. Ja. Top. Okay. Okay, now I'm going to try this one. Hoe start je dit ding, joh? There's no key. Zo?
Ah, oké. Wacht! Oh, this is very different. It's a different riding position. I'm much more forward, like more sporty. Wat gaan we doen? We gaan remmen in bochten. Remmen in bochten. Remmen in de bocht. Hoe zou je het willen doen? Hoe zou je het bedenken? Heb je erover nagedacht? Want je wist van tevoren dat we het zouden gaan doen, hè? Je Ja. had zoiets van, oh jee, het is wel een dingetje. Ja, klopt ja. Ja, ik denk voorrem. Voorrem. Ja. Deze motorfiets kennen, hè? Met het deel-integraal remsysteem. Zou die achterrem er ook nog wat betekenen? Oh ja, deze heeft ook dat. Dat hebben ze allemaal. Nou ja, goed, dit type wel. Ja, ja. Ja, dus dan achter hoef je niet te remmen. Dat zorgt voor de tijd dat het rechterbeen in principe kan blijven staan waar het staat. Ja. En je eigenlijk je balans op je motor waar die hoort gewoon in je lijf. Dus je bent zo min mogelijk bezig met die motorfiets. Laten we dat straks eerst eens met een gangetje van 50, 60. Comfortabel. Ja? Krijg je van mij een moment, een teken om te remmen. Dat noem ik een redelijk teken. Remmen. Oké. En dan? Ik denk rustig aanremmen. Dus niet in één keer vol, maar gewoon langzaam. Zo? Ja precies, want wat zou er gebeuren als ik de rem in één keer inklap? Ja, dan schiet hij in de ABS. Ja, precies. Ik zit in de bocht. Ik rem. Teken, remmen. Remmen. Knijp de rem in. Dan merk ik dat de motor omhoog gaat. Ik stop met remmen. Nee, hou je vast. Oh, Hou je vast. blijf remmen. Ja, en je Rechtdoor. kijkt. En dan kijk ik die kant op. Naar die kantlijn. Hou wel goed in de gaten. Op het moment dat je die beweging maakt, gaat die fiets zich oprichten. Op het moment dat je stopt, moet de fiets wel recht staan. Ja. Anders gaat het bakkers. Right, oké. Ja? Nou, Ja. ja, gaan we het doen? Ja toch? Ja. Oké, ja? Ik ga. Oké, there we go. $50. Zie je waar je uitkomt? Ja. Dat je moet kijken in de richting waar je naartoe wil. Ja. En niet in de richting van die vrachtwagen. Of Ja. die motorrijder die even populair die bocht wordt gesteld. Ja. Dan tegen elkaar aan. Ja, Die wil ik niet raken. oké. Dus je gaat aanrijden, zo gesteld, dat is netjes. Vervolgens ga je hem inremmen en je merkt dat de fiets zich gaat richten. Ja. Dat doe je ook. Ja, En dan komt het moment dat je zegt van oeh, en nu. ja. Dat komt het moment zijn waarop je zegt van oké. Ik ga die kant op. Oké, Gaan we eens met 60 pakken. oké. 60, 70. En dan zul je zien dat je wat meer Ja. remweg hebt en dat je wat meer aan de zijkant uitkomt. Here we go again. Faster. 70. Ik ga ook terugschakelen. Jij moet niet doen. Nee, nee. Ik ben ook bezig met afschuilen, niet doen. Gewoon een kwestie van je hangt in. Ja, Ook. ja. Dan. Maar volgens mij doe ik ook, voordat ik rem, trek ik hem al een beetje omhoog. Ja. Ja, Het is makkelijk. ja. Maar dat moet ik dus niet doen. Ik laat je gewoon nog een rondje rijden. Op paard. Dat zo, dan ik helemaal niks doen. Dan rij je lekker rond. Dus dan Oké. Of het eraan komt of niet. Oké, oké. Ja! Mooi. Zei je? Een beetje aan de kant. Oef. Hij remt wel echt soepel, hè? Ja, ja, ja. Ja, dat is allemaal elektronisch, hè. Ja, echt. Dat
Het gas geven ook, maar heel klein beetje. Van helemaal dicht naar voor gas. Ja. Rijdt echt als een speer. Ja, leuk hè? Echt heel leuk. Hoe vond je het om te doen? Wat zei je? Hoe vond je het om te doen? Heel leuk. Ja. Ik ga je meenemen naar de G-straat. Dat is dat oefenplatform. Oh ja, Dat ja. we hebben gezien om de tijdens gaan die jongens Ja. ermee aan de slag. Ja. Leuk. Hij is ook voor jou. Yes. Binnen de 2 minuten 40 graag. Oh. Ja, dat is goed te doen. Stop the bike. Get off the bike. Deze. Hoppa! Wat leuk is, Nou, ik ben de eerste met wie ik dat doe. woehoe! Oh yeah!